me meisje. Zaplek wan koekje, dat na me meisje. Wie zei de doe de no man bos me na nga meisje. Denk dat ik na inge chara lobby lobby leisje. Sweet lek wan snoepje, dat na me meisje. Zaplek wan koekje, dat na me meisje. Wie zei de doe de no man bos me na nga meisje. Denk dat ik na inge chara lobby lobby leisje. True lobby na fadong. True lobby nooit ne bro. Wie zie sa de doe. And no man stop and go. True love in a fadon. True love in nooit meer broke. Beats is aan je toe. I no man so drink. Alla day me a gifeng. Alla day me denken. Yuri na day no desamine denken. No man so drink. Alla day me a gifeng. Alla day me denken, Yuri na day no desamine denken. Looking at my thing, I pep me up. Then me dit up, a junta, I bel me up. Oh, me wan horen, me wan soren, me wan koren. Want a love if manga ende no ma poren. In karakter en stijl dit zo. Ongelooflijk, a love die viering is top pro. No, die snagado, die magado, die snaftego. Naftego. You a bastroto for me a ti. Me vaderi, e couro or you say figudu. And me a bastroto fu you ati. E sari me gi krakti. And me brita kala san no go boom. Me shitru lobby in you. Want waar de liefde was zo. No man, so drink. Alla day me a gifeng. Alla day me denken. Yuri na day no desamine denken. No man, so drink. Alla day me a gifeng. Alla day me denken. Yuri na day no desamine denken. My fate voor jou, want je bent mijn vrouw voor jou. Zweet ik in de zon en hustle in de kou. Ben ik soms een beetje stoot, ik heb mijn grens, ik blijf je trouw, mami. Geen twijfel aan, we worden zeker samen oud, mami. Dit is geen lust, maar dit is pure liefde, mami. Je bent mijn snoep, je bent mijn cake, je bent mijn alasani. Ik ben je king, je bent mijn queen, het is na karoseni. Het is na karoseni, you know me, baby. No man, so drink. Alla day me a gifeng. Alla day me denken. En dus waar gaan we nu? We gaan nu naar uw kostgrond. Ja, ja. Dat is hoeveel kilometer om en bij Verwijnen? Ongeveer 1,5 uur. Van waar u woont? Ja, ja. En hoe lang bent u al bezig hier te planten? Nou, ik ben sinds 2002 daar bezig. 2002? Ja. Heeft u genoeg kunnen planten tot nu toe? En genoeg eruit kunnen halen? Ik had zelf zien. Mensen, dit is het team van MeUbi. We gaan op zoek naar de informatie zoals het is. Momenteel zitten we in het district Saramaka. En om precies te zijn, uitkijk. We checken en precies even de ready steady in de forum. Dat we dat we checken en we checken. Maar we gaan tegen informatie omdat dat naar een model voor. Als er ergens iets gezegd wordt, dan willen we niet horen. En niet weten precies if na zo ade. Dus dan gaan we nu op zoek naar de informatie. En bij deze praten we met een landbouwer
Want Sranamang, sang mopo uit Haiti, sang libi 41 jaar pa in Sranang. En ja, dat is het. Ja, dat is het. Hori. En we tak na nga amang, hoe kan sabi precies. Wauw, sa ik gebeur. We gaan op zoek naar die info. Blijf kijken. We zijn zo dadelijk op zijn kostgrondje. En dan zullen we dan ook dat in beeld brengen voor sorry. Sang kan gebeuren in Sranang. If you want doing. Al slogan en een motto of ahir torina. In Sranang. Pina no magde. If Sranang ulai bomen kudu ete. Dat na to. Voor het eerst in mijn leven zie ik leiding 1. Dus aan het jou dit. Hoe de precies zit in onkel? Saramaka oude. Sana. District Saramaka. Uitkijkpolder. Uitkijkpolder. Wauw. En die sna agron serefi. Baan agron. Om een boom, om een bij. 10.000 boom. 1000 kilo, 800 kilo. Ah bon? Nee. U heeft een hele tijd al gekeken. Ishifa u lai u serefi. Ishifa u jumpo goina pick-up. Ishifa u rij wan her pisit fukondoro. Boom hobbelig passie u rij fukondoro ja. En wat we hier gaan doen is dat wij u een beetje hebben laten zien wat de Haitianen doen in Suriname. En dit op de achtergrond is wat er allemaal wordt gedaan. Wamchimpisi. Koutaki 1% fusang de ma edu mi kon shijaso. Belangrijk is dat wij op zoek gaan naar de informatie. Sang na ashwiti. Want in kan dat zo over bita voor sani da ashwiti no de. Sana a saus voor de Haitianen met de man in a kondre Sranang. En sana a bijdrage sa de ma lever in unushwiti kondre Sranang. Te tak fu a ogri imus tak fu a buntu. Te tak fu a bruku im tak fu a MP ook toe. En daarom mek we unufu mi, you, we. E sorgu tak we go suku ala de tuse. A bung nanga a ogri. Of omgekeerd a ogri nanga a bung. Welkom bij deze aflevering van Open en Clean Taki. En deze aflevering gaat over de Haitianen. Sang de man e beteken in Sranang. En mono mooi baka, yo jere ook toe. Zij de mek de man kwa Sranang. Want anu gewoon de man wiki wan man tere de man taki wo kwa Sranang. Na Sranang fos kar de man ko opa doro ki de man. Fu de man kan doro Sranang. En nou dat we jere om een soort negatief. Maar une jere a positief. Unu roko naf go suka positief. En dat we doen in al aflevering die sifu Open en Clean Taki. Pampung en saba. Zoete patata di sisi en saba. Mijn naam is Manicel Simon. En Haitian, Suriname van Haiti uit. Dus ik ben Surinamer, maar geboren in Haiti. Hoe lang woont u al in Suriname? Ik woon al
ongeveer 41 jaar in Suriname. Wauw, Ja. 41 jaar. Ja. Heeft u kinderen hier? Ja, ik heb kinderen hier, vrouw en kinderen. Gezin dus. Ja. Waar wist u voor het eerst gewoon toen u hier kwam? Een paar kilometer verder van hieruit. Oké, uitkijk. Kijk, ja. Staan die shower naast die politiepost. Hoe oud was u toen u hier kwam? 20. Ik was 20. 20. Ja. Young boy. Ja. Wat heeft u van die tijd nog in uw hoofd? Nou, ik heb van die tip van mijn hoofd. Ik ben bijna alles bereikt wat ik wilde eigenlijk. Oké. Ja. Hoi! Ik ben even bezig. 20 jaar toen u naar Suriname kwam. Hoe kwam u naar Suriname? Nee, kijk, mijn vader was contracteur van Marienburg. Toch? Je mag het weten. Dat misschien weet men het jullie niet. Suriname is onafhankelijk 75, hè? Precies 18 maanden daarna heeft de regering Aaron iemand naar Haiti te sturen om werknemer te gaan zoeken. Het was meneer Tito. En toen Baby Doc weikelde, op advies van iemand anders heeft die man naar Sint Maarten gegaan. Er was een groep in Haitianen in Sint Maarten die zonder werk zitten. Dus zij hebben daar een verzameling en ze praten over Suriname. Suriname heeft arbeiders nodig. Je weet toen, al die Hindustanen waren weggegaan naar Nederland. Ze waren bang. Toch? En het land had arbeiders nodig om die productie te stimuleren. En vandaar ze hebben een contract getekend met een groep Haitianen. Mijn vader was erin. Dus even terug. Ja. We gaan naar Sanana Tongo Chinso naar PCC, omdat we een via Moro Fini PC. Vanaf Atori voor 75. Sanatori dat? 75, Suriname ben de onafhankelijk, toch? Precies 18 juni na Baka. Toch? Dan de Suriname begin gaan Nederland. Toch? De bevrijding. Suma, in Suriname. Suriname, de Hindustan, Creools, noem maar op. De man betrekt op naar Nederland. Baka 75? Ja. Oké. Dan land die voor Suriname ben Shitaki arbeidskracht nodig, workman nodig voor stimuleren la productie. Als de man senwa delegatie go naar Haiti go support workman na Baby Doc, a president voor Haiti. Dan Baby Doc aksa man wan lomono. Dan man obewani. Dan man ga wan reisbureau, de man advisera man takere no. If de man wani gidja so, go naar Sint Maarten, wan lo Haitian dat is don son droog. Dan man vrega Sint Maarten. A delegatie voor Suriname? Ja, vrega Sint Maarten. Hij met aan de man, hij hoort verkaderen aan de man. Toch? En die hoort verkaderen aan de man, en ik kwam aan Kruderi. Want dat hier no mogo rapporteer en ik kwam bakken. Dus dat ben de mei 77. Daar man kwam Suriname, en man rapporteer, daar man kwam bakken naar Sint Maarten, en man kon aan 48 ticket. Dus aan mij hoort van verkaderen bakken. Dan amma is selecteer 48 man. Haitian. De man dat moest bij Konastran aan Kouroko. In 77? Ja. Dan, het was een 13 juli 77, de man vreeg me pas het maat en de man overnacht naar Curaçao. Precies 14 juli. De man landde Jaso. 14 juli 77. De man landde Jaso. En de man bekalei de man ga aan Marienburg. Want de afspraak ben dat de man go jip kapitein. Dus dat we programma ben de toen kapitein aan de Oceaan toch? Ja, dat de man bekalei de man ga Marienburg. De drape de man begin Europa. Ja, zo at de begin. Dus de man begin ga Marienburg voor Chen. De mai Oroko dan de man bekis een probleem naar land.
Agora ko ben ebi en a nyang a kuku ben faskere. Dan de man begin ka foto. De man begin panya. De man panya ga Yarikaba. En later de man panya go na Victoria wa olie fabriek bende. De man go Oroko. En later dat was 80 gomit in en 80 wan old school fabriek bende na Patamaka. Mana jogi no sak desa andisi. Wan old school fabriek bende na Patamaka na unu bedrae. Haitian. Ja. Baka di Victoria begin jege. Dan wan old school fabriek be kan kon een project bende tak de man en make old school voor exporteren. Dus even me verstaan doen, eigenlijk de regeringsrevie Ja. voor Bakka 75. Na den srefe sente kuno na en egi ticket a pai. A pai ticket ko tek uno ko Oroko. Dus eigenlijk uno na contractor lik van de Hindustan na contractor, lik van de Japanese na contractor, uno sref na contractor. So. Dus natuurlijk. En die regeringsrevie Kunu, Ja. hoe kon ik recommanders? Ja. De ma set oso di uno na Marienburg. Ugolo shell dape e Oroko dape. So. En you pabe de one of the man. Mi pa ben de wan demanda ti. Donc, dan, mi pa ben wan chimie, to ben da skorete. Da no ben mango, da pa wan ticket gimi na mi brada, tapu kankon. Da so dundo Orlando was. Vanaf 1977, Ja. de eerste groep Doro. 14 juli om precies te zijn. Ik heb alles hier op papier. Toch? A hele historia mi abjata papier. 14 juli 77, 18 mung baka onafhankelijk. Toch? We ben kon jepi. Want lanti ben vrede tak voor commando de voor stimuleren la productie. Toch? A space route gi Marienburg. We ben kot chen dape. Donc mo pa Marienburg. De ma mo kona Marienburg, de ma ga Yarikaba, de ma mo pa Yarikaba panya ga Victoria. En tisante wan lutras ma bigi kon. Toch? If umus lukurno dat hij vanaf apisten die de Haitian Doro, sana a stempel sa de Haitian poti insranam. Op het furu stempel, mo tegi. O mek ala de Hindustan. De man ube man prani. Oh. De man te kwa Oroko, dus vanaf u kon vol hoek a productie. Pe wan man be prani bijvoorbeeld wan ketting, ama plan wan hectare nu. Want we recommanderen na ben dekrat bunkopu. Bunkopu? Ja, bunkopu. Je Oroko Haiti kolu wandi. Haitian? Ja, Haiti kolu wandi je Oroko van 8 tot 5. Toch? Ama gichin sonya, madama pes ala saya binisting. Toch? Ti de ishi de man bigi fela de man vol giti. Maar toevallig uno vol giti. Toch? Usaba heel iskol ja. La piste ube Doro da na roko, sana stempel, de na piste a stempel. A stempel ben dat aki a ben de duidelijk voorzien dat a kwaliteit, a productie ben volhoek. Toch? Dus hier en daar dus de man allemaal bezoeken aan Haiti. Toch? Voor Oroko. Je ga maar een burg le point hasi de ma Oroko. Je ga Yarikaba le point 12 de ma Oroko. If je ga maar Victoria a Semsani. Je ga Patamaka idem gitu. Sabi. Haiti na Oroko mansre. Misa pon sande taki you up de man be up chi oso na bakasi de mai pot de man de Haitian na bakasi na oso. Lik onder da pe de mai standaard pe de mai roko direct. Fama wan misbruik tomorrow boom. Ama jiwan camera of one thing also that anyone you do for day if I'm abi fan no. Dat so ko na mine pai, maar idele consult straf hè. Dus ama abi IT you don't need fan no, ama ikari. Tin you don't need ama abi fan no, ama ikari ma. Ama prakse tak if you go also. Dus ama holen na euro after face. Maar if you dey na manjari, in one moment sama abi fan no, ikari. Sabe? It's not told, brother. In 41 jaar libi in sana de stempels uit Haitian poti behalve
agrarische sector? Loko. Udu furu. Maar omdat we beginnen aan nul, je nog maar si. Isabi. Idu furu. Je begrijpt dat voor verdien zo weinig. En voor pai even hartelijk voor alles met pai, de kosten. Voor sparen nou makkelijk is aan. Isabi. En daarom ook beland in een land. Want sana sani, amai gia oroko, maar laat la mata tereno. Take one baby for you selfie, do one sound for you selfie. Isabi. Dat de man begin proberen, plan one baby. Ta bom dat de man ous, ama goseri, dat man begin share serati. Isabi. Dan als tempo is aan druk als zodanig. Nou, if I'm having vrouw dat je lang hebt zien, dan man om aan go, dan man zijn tegen vrouw, dan man zijn tegen hem zien. Isabi, maar productie dan scoren. En saf die dem begin leren, trouwens begin begrijpen positie. Isabi. Stempel is druk. Stempel is druk. Want if you look no, bijna acties die na overheid, aan dit kantoor, aan takken Nederlands vrij, if you look at them change me, zijn afgestudeerde kinderen, toch? Die kan worden, die kan draaien van de schrijf. Ja, maar kennis voor draaien van de schrijf. Dus, baka een aantal jaren, leef van jokie de, dan zo orde toe. En me vind jammer dat ik na zo de straat maar behandeld, denk die erbij komt. Fado bofiri. Sabi. A behandeling samen wan jiunu. If na data be kisi dia ben kon, de ouders van ben kon. Me wan accent van abofiri. Oké, wacht even. Me rapisi fu jogi de. O kona pisi fu jogi, maar no mi si man pot mi konta pon hier tra denki taki. Asan dat hati? Hati ya. Pourquoi? Amai tak den dagu. Isabi? Look, une fadina wotu dati. Una inexo folok sang enkele kune gitom si furu problemi na kondre ja. So. En amano mshiu no lek sa denki. Una wa trots folok. Meka man sabi, meka man go na skoro baka. Haiti na afos kondre na gron tapu sa e pobla kama ai sa e teki e feti ka molo bigili ko futun Napoleon Bonaparte yere dati oui u teki une kisi u teki en baka u teki to u befrei ala presi a plan ben de tak ala presi pe braka mande o befrei suma yep Simon Bolivar na Venezuela na unu suma e yep Peru na unu suma e yep Bahamas to Haitian u yep de na minitsi na kennis na boto na alasani u befrei braka man tide if Haiti de so ano unu skuld o ano dagu na libisma o sabu volonta ko molo lang molo le jogi en tanga no sa u doing volonta bu jogi no manduen ano om datu de dia so we oroko we yep a economie o phénomène de nature madame ano façon dati de il kon kalmi dagu ok mama pisi de pe wan jugu de no de daarom me utaki we ko suku a positieve kant voor Haitianen, omdat die hoe je het om zich voor een negatief en aan ook kan. A jugu san demi no wa bumoy. Okay? A jugu san demi ka masak taka san dati me no wa bumoy. Dat was as practice en na wan ondernemer voor Haiti. De man me kwan deal. So lanti me kwan deal of santoki me kwan deal. Te desa a volkisen campagne. Tak if you understand me toch, d'ici kan volwak. Sana di precies me no sabi. If van verschil de, ik kan rekenen af van man. Maar je kan beter gaan heel bevolking toch.
Hoe zou je die noemen betrekken aan je bevolking? Omdat je mee kan deel aan een persoon. Donc, if a persoon is hier in een man, ik ben op een deel. Dan moet je laten doen, kan doen. Maar je don't pull hard tap, je tap me. Na next time kan je doen toch. Bijvoorbeeld, if je kan je zo met je tap hier in een, if je hoort een speciaal moet je zo aan staan. En je hoort inderdaad chateau, maar dan bakken dat je mee begint play. Maar nou, het is een adil zou bij hebben. Maar de drama na niks, dan kan je mee aan je toch. Dat is gewoon persoonlijk staan. Fatori dat ko over na een grote groep zijn de in Suriname. Of je een groep voor Haitianen in Suriname? Normaal markt. Hoe ben je 5.000-6.000? Maar hoe normaal markt? Kom 5.000-6.000 Haitianen ben je. 5, 6. Toch? Maar je hebt wel een probleem daar zo. Alvast van de economie is dom. Toch, de man normaal vindt de draai. Je ziet dat de man draai, want je ziet dat de man trekken naar Frans piano. Of de man trekken naar Brasson. Dus dat de man is gewoon maar op beter, want je kan het krap. Maar het weet ik money. Tramang na familie uit Amerika en ondersteunen man. Pama campagne zo, pama kan je. Dus dat ja, if a man vindt een euro ko, hoe kun je dan vindt 2000 SFD one 2000 SFD is gelijk aan $100. Dan is dat $100 in pay wat dat telefoon also in yang. Hoe many denk je dat je hoort? Van je kara libi dat, na pina libi toch? Pina libi ja. Dus dan amo denken to le mo tak no boy, mi no man meken. Tu sabe, mi no man meken. A passi gaso. So when you look at it 100 Haitian sa. Van passie dit niet? Okay. Okay. Mi ben af so many na Europa. Toch mi ben af komen Haitian na Europa. Ala maravilha. Perigo. Tracondre, de manga Frans de manga Abração. Dus bijna heeft mijn museum een toe reactie taki. De mij fura kondre die dat is zo eigenlijk dat heeft me arki no dat me denk ik. Dat zij kloppen en klop. Ja. De man me katori mooi den atori no dele fa de man den. Atori no dele. Vona Sandre actie immigratie. Hoe many Haitian kon naar country? Duizenden, moeilijk deelt op 1000, maar dan maak ik een enquête. Toch? Ik denk maar wat gaat hier. Dat is maar hoe je many tabra. If de man voor Frans piana, zei je hoor dat ze want tegen, hoe many de sagwe one day. Man ook kan tegen. Bon food. Oké, maar we gaan pakken naar PC. Fa unu firi di uyere atori di squadro. Look. A dama disse, fosse folkisen, deve com diaso, na mi rol folkadren, actie, advies, so politiek partij je ondersteunt. Toch? Dan advies je dan hier nou. Kun bono een vijandschap. Eigenlijk Haitian na NDP. Serieus? Ja? Serieus? Wij zijn revolutionair. We zijn reformant. We lopen reform, lopen fit. We lopen de mij met krap naar ons. Je sabi. Daarom is het dat je jugu gala. We zijn excessief niet. Faya. Ja. Dan tegen den dat hier ondersteun suma actief. Want if a man is la saboto, you know, abwa fianti, amana mo ya ati. Sabi. Ondersteun suma you actief. Zodat no one hard feeling no day natori. En die mij follow ki. Maar je lukt zij doen. Toch? Dan na zo atoligo. Dem chief mi ben in een groep. Zij is steun voor happy, ondersteun voor happy. Sabi. So voor abuang stabiel samenleving, dat je ongelijkheid nodig, discriminatie nodig. Maar dan tijdens dan baka aradio, je jere tak wan partij genoemd. Ik gedrag een schrift zodat je veel tak no, asan san ben denk je no de zo.
Toch? Als aan de zo. Eigenlijk aan mijn misbruik, maar bij die stem van u doe, aan mijn tak schiet aan mijn mama, nee, zie je wel even bisna. Is dat niet? Maar nee, zie je wel even bisna. En dat is dan Tomsi negatief over. Zo akko over na unu. Tomsi had hij. Is dat niet? Je geeft me nog tak niks. Oké, wat precies ook toe dat Haitian een breed ati? Ade zo? No. Maar, we zijn mensen, hè? We zijn mensen. Dus, look, if de man abuan takjes dan aan tak, if gauw bon tomsi, you know, take it tata te. Ja. Sabi toch? If meli banga you, mi de krinanga you, dan suku berenjimi, want mi a bumbo verstaan. Kan de mi no matakata lik fa you taken, maar mi a bumbo verstaan. Mi sa precies sa. Politiek zoals Halcom, hoe gaskolo te brada. We follow kada sani. Toch? Maar apisi taki Haitian, want alasan sa umang mi mag actie alasan toch? Natuurlijk, mi yere een audio, want man doe een boodschap, sana man moest lopen naar Haitian, want de man tekst mevrouw, de man chimeisje wakker naar een bakro naar de sana, you hear a voice dat je doet? I know true. And if asan dat there, if asan dat go there, at dena desrana ma moro hebi. Echt? Brother, dat is zo min kaboro jaya. Na in een taktuk, sinds 15 januari in een taktuk me put futu jaya na kondre en me gas koro. Me ga wan tal instituut fukan lela tal boom, zodat ik kan communiceren langs me lees voer. Isabi. Mi na voorzitter voor Haitiaanse organisatie. Isabi. Mi de op de hoogte toch. Me onderzoeken politiek diasolik dolo secondre. Fos ama op een voor mi lezen pour Rugba. Je leest me voor een maar je leest me voor het toch? Oh, je nationalist, joh, die kief sabi toch. Je film toch. Maar ik heb je een sabba fini voor een pisi dati. Nee. Mi lees een pis voor een Haitian man schrijven. Alla bevolkingsgroep op eentje leile saidu. Maar voor zij dan maken we pot doen voor een Haitian alsof dat na een productie. Ano jaso wang ala nengre oso wang tin sabi de. O dipi you sabi, o furu you sabi. Mak ni uit, maar wang tin sabi de. You know, kan de no akondre. Nanga sabi dat hoe de yak den Frans. So, pafu survive. Maar une kobre ka sabi disi fu du trauma tekort. Of fu du trauma o. Doso, o men mooi fraude dasrano. Dus ada de mooi vrouw bote kito. Maar tangan no tek no want ook. Maar mi si wel libi na Haitian. Mi is Haitian na Haitian. Ja, strana meestal veel op Haiti toch. Dus eigenlijk a productie moet support want ik dobra na kondro. Tuurlijk. Dat is weer beslaaf voor je ver. Nee. Je no kan konda in oli distampo toch. Voilà. Nee. Loko. Maar no nanga lek fawe yere asane go. Nee, ano deso. Sa wan vrouw van u. Wan vrouw abu wan tranga woro kom van u. Toch? Amos man finansani. Amos man fenwan yang bung, frey libi bung. Adati. Toch? Ina go koblek dresi. Tim dewa man. Sabi franco. Sabi. Kortom, if je moest met een samenvatting over zijde Haitian de jaso, San Haitian de jaso en San Haitian e abi in de ede fudu na ngasrana kondre, sambo de a pakket saibo gimino. Jere. A pakket, ik fasting hoe we hier samen kwamen.
We dedia so, we kondia so, we analyser, we luku, we observer la presi. Où se lever wan potou skoulu pour boa kondre op. Donc, yo follow taki we do chinsani, we pranu chinglon, we gal, aga woye seri, ma tom si furu négatif sani une do. A balangre tapo muroko, umusman pai a principe wetan, umusman nyang, e fo abwan frong a ching, umusman yepen ou fala ouman. Madang ala mana urokoman. Dat is wat we noemen bospapaya. Deze? Ja. Waarom bospapaya? Is toch niet normale papaya? Het is dan normaal, maar die zaad is gebruikt door die kokel. Oh, dus niet dat mensen het hebben geplant. Nee. En wat zie ik? Want ik zag ook een paar bomen daar. Die ook. Ja. Nee, die is geplant. Oh, die zijn geplant. Ja. En deze is al ready om te eten? Ja. Het is goed om te eten, ja. Wauw. Oké, we gaan verder. Kijkt nog steeds naar Open en Krintaki. Dit is het tweede gedeelte. U heeft in het eerste gedeelte al gehoord waarbij er duidelijk is aangegeven vanaf 1975 Samsa in Nushiki Kondres Ranang. En in dit deel gaan we weer lopen, of we lopen al een stukje in dit deel. In dit deel gaan we even nog dieper naar de productiekant van die pastor. En de kant van waarbij hij aan kan geven dat hij San gebeur origineel in Kondre als het gaat om landbouw. We go door Weri, maar we go. That is me, you, we. Pasukuru. Rasa papiko. Vous savez, Woroko, pour tout ce qu'on a à Woroko, vous dites, bon, à prendre d'ici, so that, look, je vais t'accueillir à la Haïti en Moscou, Miotegi. Et les Haïtiens en Goué, ils savent ça. Vous ne savez. Tell me. Dans les membres de gruntu, des mots scrous après June, des machines où les concurrents. We sol gutak bogo gruntu deta pa ugoyo. Wakti, leka pis dis moro boy. Me kona yo. Me kayo. Des machines où les concurrents. Donc, te uga ugoyo, u cha furu gruntu, furu. Et te uno baseri u prati. Yemano lobso. Suma. De trama, mino kalneng, de malo lobso. De mawani taki ugwe dan we na gruntu de da chinso gruntu de skuru fengi de masane pranglo. Ada de mawani. So dipi ade? Aksi mi toli mo ji toli. Na de fes karam fes televisi me tapi no to. Aka doctor. A denkwijze de mana disi. If ugwe we na produce kon da a chinso productie se kon je pai moro fen.
Isabi. A woyo na fraken aanbod toch? If mi tja 100 bosu am so ikong, mi no man seren mi sel 50, atra 50, of mi praten, of mi hol actie, of mi troen. Maar if a woyo ab 100 bosu mi tja 25 kong, dan de apprecie op automatisch toch? Omdat je bent van hoe doe je no man fenen. Machine de concurrentie. Dis não busco pulsação na música, sabe? Oh, de sabem ba. De gawo yo de sabem ba. A elke dag el falen da de sabem ba. Wat is denk a disse falen e kon ouro a disse te kuwa. Da. Não é chori, não é técnica. Te a disse kon lepik ba a chi wansa waka fisi. Dat ete kuwa. Da fos dat klari wan trapate dekba. Sei gro kon. Dus constant bana. Elke 3 maanden. Bana. Ja, nee. Hier heb ik 1500 stuks. Na momento em até que para a glória. O meu bom 1500. 1500 bom, o wiki. O meu man. Ai gente. Ano luna mi wan ondo aesan wan de boy je. E fuluku asan disi. Sana a bijdrage die a economie fusrana. Luko. Anga bana disi. Anga de soort productie disi. Eigenlijk je serenga dorosi. Of e chapa di Japan. Dat is nummer 1. Lokaal markt dus je voorzien voor lokaal markt. Dan if trafasi de je vol werk aan man kon in trapproductie. Oh, bijvoorbeeld chips, de man importeren. Look hoe men bana de dia. Usually shit up den bana fado toch. Den bana disi if you have one chips fabric, you challenge go in a importer la chips toch. Je maken de inseren bunko. Sa wansrana man kan tekelijk boodschap in a PCDC. Je tak unaf importeer. Nee toch. Sana boodschap. A boodschap dat je vol werk aan man kon tot een trapproduct. Toch? Dan je selling ja lokaal markt. Zie zo moro bunko. Lantina go paya deal dat toch. Importeren met chips. Densa ala sa negro ja. Brain bono se fe groda. Para nemba. Dus wat is dit? Ja, zo dat eigenlijk al ready bafu. Ja toch. Maar in oma poeding het even naar bestelling. Dus eigenlijk na a principe je tak je bij hora productie. Ja. Is dat het op a tempo. Ja, of ja, voel komt. Maar zou kan doen voor losse probleem dus op meer export. Die kan ook aan doen. Dus zou government kan doen voor kan losse probleem dus op. Dus wacht even onkel, wacht even, ik vraag of dat hier voor is. Of exporteren, of om met mol op zien. Dus of om exporteren? Met mol op zien naar Kondre, voor die bismak aan de no voor ja. Stel je voor dat ik nog 500.000. Ik kan door 1 miljoen toch. Is dit eigenlijk nog behoren? Nou? Bongete? Abungete ma? Ja, maar dan. We gaan even in een bestelling.
Ja. If je lekker een beetje bestellen voor kon oosten, dan je bent toch? Dat is dwang. Ik vaar den nu, je want challenge. Challenge. Na pis na pis sa onkel legt nu uit dat productie de overtollig waardoor dat is het cara santo. Ja toch? If je wat long to about you see, o many van de balkie den die ze lepen naar voren en ja. We gisting na kondre toch? We solgu tak novo productie de eigenlijk utak sobra di tak lanti kan tek bestelling tra kondre. Jiu grong. We pompu kon. Sa we doen do next om dat a woyo na chin woyo. Me hori ikene na antal suma sande na kondre te me parani. Je doet wel pompu kon. No ma we hori ikene om dat te me pompu tom si suma onyame. Sabe? Wat pis de ook toe? Ik kan len you anu even. Nou een blakama anu de daar. Ja, nou was trangan nengre anu daar. Een blakama anu toch? Ja. Dat zijn de met de blakama zo sa. Om zo sa tegen unu blakama. Sana, hoe anders zoek pis dat itu? Is dan een virus. Een blakama virus. Anu dia so wan heel grond tapu deso. Amano dumu iti ma efi dumu iti amano lobe. Ma isuku holia baka. Adena Amerika, adena Brashon, adena Sranang. Ala principe brakamande ya bai di datida. Oh virus brada. How come? Uno ma kiri corona, na fa o kiri dis. Yere no. Ye shifa ude to. Ude lagi, ala kondre ude lagi. Ina ekonomi de netelo no. Si go na Amerika de disco brakama. Je go français de disco brakama. Ala principe go de disco omdat in e producer no fo. So prisili de inu ede. Ok. Ama wa me kondre konta un droga dogra. Dat na ma praxe. Maar voor beset sani. Voor ondersteunen a economie. De mano tranga so. De mano denk so. Sa moest ik mee voor you like boskoku. Sa you want take me this gisting ano lati ete. In gisting tek dekatif bereik sani. Lek fa de tramang e bereik sani. Demande l'élection na so aklel en abrakaman tranga moro ala de trafolo. Abubadi si no awan so isri vitamin na ino. Omola tek son omola tranga. Toch in vrede fen in naken Gisting. ja. Oké, one laatste pissie. Want to face de kan haal de pis dat even aan. Zo de e volg bakati DP hoe saptak. No if a COVID no there. Feltin jullie die konde. O awan immigratie day. O membre a day do be pot foto jai na kondre. Toch o ben horing awan 3 jaar geleden na congreshal Biggie. Ben de lekwan national dag. Kal Haitian we boli si agu dan odro sei. Baka agu baka ba. Mesmer on. Ai, adate kono uno. On hatangara kukulu. En dan na 14 jullie. Ja, dus if we abi 18 mei, maar dat is Haiti. Nou, a day voor Fraga. Dat we aba 14 juli. Dat is na uno day schreef. Dan a day dat hij na op zoveel momenten. We proberen voor heel a day dat hij voor ons samenkomst. Sabi, takatoli, we nya, we drinken, we drank chimpoko. De chin die zie, de diep in asan. De begint te kovelba. Oké, wat laatste pissie, hè? Eigenlijk moet nog maar laatste pissie zijn. Ik kan dan heel deze. Oké, nou, misabi me viel, misreef sweetie. Maar in taal samen we taki en Haitian, na alas man kan begrijpen moro boom.
En utak nu de in Natal fu asranaman kan begrijpen boem. Anga ome Haiti kan begrijpen boem zo taki. Maar toch fu de wansang usap taki e fu aksandismus draai in Haiti one day. Fu de mandat schreef kan begrijpen. Sana a takma kan traditie nanga. Sana a doel fu a Haitian gemeenschap. En sana a ervaring fu sranang. Sayo tak gimini mi taigi batak a doel fu no na Uroko. You can go in Creole Creole of France, ok. Yeah. Pour notre devise. Ou denk wij is na Uroko, na travail et puis pour participer dans l'économie pays. Uroko tranga fu tek prati na ekonomia fa kondre en te metak tek prati na ekonomia fa kondre mene bendul plani wang donc no dem tin fu no kisi skoro de ka woro kona kantoro o abilan bo de skande ook tu na umidri dus woro ko eigenlijk fu bereik a doel sa den trauma e bereik zodat we de taki die de ban probeer voor doen wat ons doen voor ano de heel die bezig en dat nee ik ben wel piskeer jongen, wel piskeer. Bon, nous travaillons, nous peuple haïtien, nous travaillons dans le pays juste pour nous faire progrès, pour nous jouir, participer dans l'économie normalement, non seulement planter, mais dans toute partie commerce, business, et puis pour nous sentir une nation comme toute l'autre nation qui travaille, tant que les Chinois, tant que les Hindoustanais, tant que les Japonais, comme tout le monde qui travaille dur, ils sont capables de réaliser un projet dans le pays, un programme dans le pays. C'est bien ça. Ik kan barden Haitian ook toe aan Sweet Odi nanga. Ik kan barden ma ook toe taki met de mantangi a lobby godoro. Sari you sap taki wabi fu. Na pe mande tout nèg la kay yo kembe la yo pa la guerre. Ensemble n'a frappé et jusqu'à ce que nous va venir on demain million dans pays ça. On nous kembe fait nous pas railler un avec l'autre, on nous pas empêcher un avec l'autre, on nous pas tuer un avec l'autre comme nous en pile bagaille a fait. Mais on nous servi pays comme exemple pour montrer nous assez vrai mais nous ka travailler. On sol kon de ta ou blaka ou poti ma ona woro comment. On ne give up. En zo zijn we aan het eind gekomen voor wat de eerste aflevering betreft. Nou, het eerste gedeelte van de Haitianen in Sweetie-Sranang-Kondre. En wat ze allemaal betekenen in Sweetie-Sranang-Kondre. Nu moeten we gaan naar het tweede deel. En in dat deel gaan wij nog meer mensen aan het woord laten die al een hele tijd in Suriname werken. En die ook een hart op de juiste plek hebben als het gaat om de economie van Sweetie-Sranang-Kondre. Ik heb het met genoegen gedaan, Shweti Temino, Shweti Moro. Maar dankzij het team van Miui hebben wij dit gedeelte voor u in beeld gebracht. En het is de bedoeling dat we heel binnenkort, misschien over 2 dagen, al terug zijn met het tweede deel. We hebben ook nog een derde deel. En niet te vergeten, Atori Voetbal en Sula, Atra deel, ik kom ook toe aan Wikidisi. We hebben genoeg werk. En niet te vergeten de Mansa Las Furu, Nanga Abigi Watra, Abigi Alleen Sankonde afgelopen dagen. Ook bij een van de ondernemers gaan we op bezoek om te kijken Sana Aschade en eventueel Faukan Yepi Makandra. Het is me, you, we.